Jana. Sous cette assemblée réunie en prière, souffle, Esprit de Dieu. Répands ton onction et répands ta lumière. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, yeah. consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, révélateur. alléluia. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, yeah. consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, révélateur. alléluia, Une nouvelle vague qui alléluia. nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit rend-nous toujours vainqueurs. Souffle, Esprit de Dieu. Dans tous nos combats et dans toutes nos détresses. Souffle, Esprit de Dieu. Et pour armer, pour consoler nos faibles cœurs. Souffle, Esprit de Dieu. Verse en nous toujours tes grâces et tes richesses. Souffle, Esprit de Dieu. Chantons Saint-Esprit, Saint-Esprit, oh, consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, révélateur. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. chantons Saint-Esprit, Saint-Esprit, consolateur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, révélateur. Une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. Saint-Esprit, esprit de feu, de clarté. Souffle, Esprit de Dieu. Nous voulons marcher dans la victoire et sans crainte. Esprit de Dieu. Sur un chemin de vérité, de sainteté. Esprit de Dieu. Conduis-nous au Père, là-haut dans la cité sainte. Esprit de Dieu. Crions Saint-Esprit. Alléluia. Merci Père des gloires. Merci pour la victoire. Merci pour d'avoir arraché des âmes. Monde de ténèbres cet après-midi. Maintenant nous pouvons vivre dans la victoire. Saint-Esprit de Dieu, merci pour ta présence. Et merci pour ta mouvance. Au nom de Jésus. Et je vais demander à Maman Mika, il va prier pour la parole. Et nous passons directement dans notre parole d'aujourd'hui. Prions avec notre maman au nom de Jésus. Éternel Dieu des armées, merci. Toi Koloba, merci. Natango Oyopo Yozali Nzambe. Touti na kokumi sape ko sanjola yo Yahweh. Pambate Yozali Nzambe na biso. O biso tozali ko tutela tolo pe o biso tozali ko tshele likia. Yahweh nkolo tokomi na tango ya koyoka liloba na yo Nzambe. Liloba na yo o ebimaka pamba te nkolo.
soki yango ebimi ezali na ntina na yango. Papa tika ete liloba na yo oyo ekobima na mokolo na lelo esimba moto moko na après-midi na lelo. Loba mpo na moto moko na après-midi na lelo Yahweh. Pamba te yo ozali nzambe. Nga nabengaka yango bilei na molimo oyo etongaka nzoto oyo epesaka biso makasi. Yahweh nkolo moumbu na yo nzambe azanga liloba te. Aloba ainsi dit l'Éternel na kongo na yo Yesu Masia. Tika ete nkolo mitema na biso ezala dispose mpona koyoka liloba na yo oyo kobima lelo ezo esika na bavi na biso tobongeli boye na kombo na yo Yesu Masia oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso. Tolobi biso nyonso gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur des Seigneurs? Amen, amen. Est-ce qu'il y a la joie? Amen. Le dit, tu peux passer devant, s'il vous plaît. Tu veux passer directement la parole na biso ya lelo. Laisse d'abord, elle est là. Alors, amen. Tu veux passer directement la parole na biso ya lelo. D'abord, on a souhaité na ba maman nyonso vraiment une fête des femmes. Les lois mukolo na bino. Amen. Dans le monde, on va fêter la femme qui progresse. Amen. Et vraiment, alle moeders. et vraiment, Nzambe apambola ba femme oyo bazaka china biso. Pamba te sambino biso tokoki kozala na mokili te. Het is vandaag de Amen. dag van de Et vrouwen. que Dieu a vieren se van souvenir dat aussi. alle vrouwen vooruit Na basi oyo nyonso bazali na kati ya mokili. Na oyo nyonso basali pona keke biso tokoka kozala na mokili oyo. Amen. En tozo passer directement na parole na die ons biso. het leven hebben geschonken. Tozo passer directement na parole na biso. We gaan meteen door naar het woord van vandaag. Et comme toyebi biso nyonso ke notre thème est seulement une seule thème. Zoals we weten is het thema nog steeds hetzelfde. Et tant PC que vraiment parce que natikali presque au moins na is al aardig vooruit gegaan. 40 minutes Ik heb nog ongeveer 40 total minuten. nyonso. Mais je vais faire l'effort. Maar ik doe mijn best het zo bondig mogelijk te houden. Alléluia. Halleluja. Tofungoli na kati ya Proverbe chapitre 5 Openen Spreuken 5, verset 23. vers 22. Et je vais demander à Néerlandais Claudie va lire. En ik vraag Lodi in het Nederlands te lezen. Proverbe chapitre 5. Spreuken Proverbe 5, 5 vers 23. et le verset 23. Lees het aan van Jezus. Amen. Amen. Hij zal sterven, omdat hij waarschuwingen en wijsheid afwees. En ronddwaalde in de dol van zijn dwaasheden. Amen. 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 Tu lis encore Proverbe Lees Luc nogmaals. chapitre Luc chapitre 11 verset 17. Luc 11, 17. Luc 15 11 à 17 Mijn pardon. excuses. Luc 15, 7. Lucas 11, 17. Lees de naam van Jezus. Amen. Jezus vertelde nog in gelijkenis. Een man had 2 zonen. Op een dag zei de jongste vader, ik wil mijn deel van de erfenis nu al hebben. De vader verdeelde zijn bezit tussen zijn 2 zonen. Een paar dagen later pakte de jongste zoon zijn bezittingen en ging op reis naar een ver land. Daar verbaasde hij zijn hele hebben en houden. Juist toen hij niets meer over had, werd het land getroffen door geestelijke hongersnood. Het zag er heel slecht voor hem uit. Hij wist een baas te krijgen bij een boer en moest naar het land om de varkens te passen. Hij had zo'n honger dat hij graag wat van het varkensvoer had gegeten, maar dat mocht niet. Eindelijk kwam hij tot bezinning en dacht bij zichzelf: mijn vader thuis hebben zelfs de knechts meer dan genoeg te eten. En kijk mij hier nu eens zitten. Ik sterf bijna van de honger. Amen. Amen. Merci beaucoup. Dankjewel. Alléluia. Halleluja. Natangi nano d'abord premier verset nakati ya mukanda na Proverbe chapitre 5 verset 23. Spreuken 5. Bible elobi na biso boye. De Bijbel zegt: Il mourra faute de
discipline. Il chancela par l'excellence de sa folie. Amen. Amen. Version nanga est différente. Bamsusu balobi faute des Versie is instructions. verschillend van Proverbe chapitre. Proverbe is allé après psaume. Spreuken Ce que l'équipe na psaume aux la Psalmen. proverbe. Et Bible lobi. De Bijbel zegt, Il mourra faute de la discipline. hij zal sterven omdat hij waarschuwing en wijsheid Il had chancellera par l'excès de sa folie. en ronddwalen in de doolhof van zijn dwaasheden. Amen. Amen. Et nakati ya Luc, En in Lucas, Luc chapitre 15 verset 11. Ezolobela biso, il dit encore, Lucas 15 vers 11 zegt, un homme avait deux fils, pardon. Le plus jeune dit à son père, mon père, donne-moi la part de mes biens que doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné où il dispersa son bien en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à se trouver dans les besoins. Il alla se mettre au service d'un habitant du pays qu'il envoyait. Dans ce champ, carda les pourceaux. Il aura bien voulu se rassasier de la rougie qui mangeant les pourceaux, mais personne ne lui a donné. Amen. Amen. Alléluia. Et le verset 17 dit, étant rentré à lui-même, il dit, combien d'ouvriers chez mon père ont du pain en abondance et moi, ici, j'ai meurs de faim. Alléluia. Que l'Éternel bénisse sa parole au nom de Jésus-Christ. Zijn woord in de naam van Jezus. Que notre thème général de cette année, c'est la génération de David. We weten dat het thema de generatie van David is. Alléluia. Halleluja. Et j'aimerais que nous nous sentir bien que vous allez voir. En ik zou graag willen ervaren dat Je we vais aanwezig introduire zijn. seulement mon message et après on va continuer dimanche prochain. Ik ga alleen maar het thema aankondigen en dan gaan we volgende Et week nous verder. avons parlé de David dans toutes sortes. We hebben het over verschillende onderwerpen van David gehad. Nous avons dit que non ne s'appuie pas sur ta propre We sagesse, hebben gezegd dat je niet moet uitgaan van ni je par eigen ta beauté wijsheid. personnelle, En zeker niet van je mais il faut eigen s'appuyer wijsheid, sur l'Éternel. maar op de Heer Jezus. Parce que David s'appuyait sur Dieu. Daar heeft Malgré biloko tout David azalaki nango. ondanks alles wat David Et deed. j'ai dit que non, David avait 5 pierres. En ik zei dat David 5 stenen. Première pierre, Tolobelaki yango, c'était les pierres qu'on a nommé la pierre. En de eerste steen, dat was de steen van de fundament. Et Tolobaki que Jésus-Christ est la pierre angulaire. En we zeiden dat David de Na steen toutes les choses que nous allons faire, esengeli Yesu azala moto aliboso na kati ya bavi na biso. in al onze wegen moeten we de Jezus Et nous avons parlé de op de eerste deuxième plaats pierre. zetten. En de tweede steen, Tolobaki c'est la vision. dat was de visie. Et pour avoir gagné des batailles, En opdat jij een pour overwinning na kan kokende musika, treffen en in ver heen te gaan in il het faut leven, d'abord avoir une vision. moet je een visie hebben. Et Tolobaki que troisième pierre. En we zeiden dat de derde Et steen, nous avons parlé pendant presque 3 dimanches. daar hebben we het bijna 3 zondagen over C'est la gehad. pierre d'humilité. En dat is de steen van J'ai dit nederigheid. que moi, en Zambé, En als een kind van tu ne God peux pas aller plus loin si tu kan jij n'es niet pas ver heen l'humilité gaan als jij geen quand nederigheid kent in jou. tu as que David était humilié We weten dat David vernederd is, pour que Dieu puisse l'élever. opdat God hem kon verheffen. J'ai même montré que David azalaki na bozui, Ik heb het zelfs getoond Nee, dat in de David parle- rijkdom had, mais abandon kolobela bozui na yete. maar hij het nooit daarover had. Pourquoi? Waarom? Parce que David savait que non, il fait David grâce wist aux humbles, dat hij mais il rejette les orgueilleux. en dat God de nederige verheeft, de Alléluia. hoogmoedige. Et c'est pour cela que je dis qu'en tant verheeft. que monde en Zambé, En als kind van God, avant d'être élevé,
opdat jij verheven Dieu wordt. lui-même a dit dans Katia Heeft Exode, God ook in Exodus gezegd: et que non a même bien dans le désert. ik heb jullie in het woestijn Voilà, genomen humilier Bino. om jullie te vernederen. Pourquoi? Parce que na lingi que non doit reconnaître que Omdat c'est ik moi wil dat jullie, l'éternel. omdat ik wil dat jullie herkennen dat ik de Heer C'est ben. pour te dire que non, Om te zeggen en dat tant que bana Nzambe, als tu kind es van obligé God à connaître na zijn wij université, verplicht il y a bij de humilité, il y a universiteit van Nzambe. nederigheid en À vernedering. travers cette université, Door deze nous universiteit allons apprendre zullen la wij gloire de leren Dieu. wat de glorie is van God. Alléluia. Halleluja. Et aujourd'hui, En vandaag, comme notre temps est passé, gezien de tijd voorbij is, on a oya lingala ndango ayebi degenen site die na moeten biso. volgen, we kunnen op de Tu peux entrer là et tu vas trouver toute la daar kun je prédication. alle preken. Aujourd'hui, je vais parler de quatrième Vandaag pierre. ga ik het over de vierde steen hebben. Cette quatrième pierre que j'avais même commencé, j'ai dit la Was ik discipline. al over begonnen en dat is discipline. Alléluia. Halleluja. Et nous allons parler aujourd'hui de la Wij gaan het discipline. vandaag over discipline hebben. Vous allez me demander, mais qu'est-ce que la discipline peut Je voir? kunnen afvragen wat Nakati heeft discipline Abitumba. te maken met deze gevecht. Je vais te montrer que Ik zal David je était laten zien dat discipliné. David gedisciplineerd was. Comme j'ai montré aussi que David Zoals était ik ook had humble, getoond dat et David c'est à nederig travers was. cette humilité En door deze que nederigheid David était élevé. dat hij juist Il verheven pouvait was. combattre Hij Goliath had Goliath kunnen parce que Dieu bevechten. savait que si c'était Saoul, Omdat God wist als het Saoul Saul pouvait was, s'enorgueillir. dan had Saul zich Dan ook moet moeten er nog gedragen. een Goliath. Hij had zo gezegd, ja, Mais ik comme had David, Goliath il est vermoord. humble. Maar omdat Il faut que cet David homme nederig was, tue Goliath had David parce de que la eer gloire est posée dans des om Panamaï. hem te moorden, opdat de eer weer terugging Et naar God. David avait aussi la En discipline. David had ook Mais discipline. bien aimé, boyebi, il y a des Mijn mots. geliefde, je weet er zijn moorden. Oyo biso nyonso tolingaka mingi. Op de Bamo oyo biso nyonso tolingaka mingi. woorden die wij veel van houden, Lokola kotombama, zoals het verheffen, ou bien koikende vacances, of vakanties, kozwa ba jour libre. of vrije Mais dagen. personne n'aime la discipline. Maar niemand houdt van Mais je discipline. vais dire que la discipline est très Maar ik zou importante. zeggen, discipline is zeer J'ai belangrijk. compris quelque chose. Ik heb iets begrepen. Ça fait une année que je parle avec Het is Dieu. een jaar dat ik met de Heer Mais Dieu spreek. m'a dit, Maar God zegt mij, tu n'es pas là où je veux que non tu ik ben sois. nog niet waar ik wil dat jij zal zijn. Mais si tu n'es pas là, c'est En parce als jij que daar nog niet bent, tu is n'es het pas omdat discipliné. jij nog niet gedisciplineerd Mais bien bent. aimé, Mijn geliefde, je parle de ce que moi je parle avec spreek Dieu. op dat wat ik met God heb Et cela, ça peut gesproken. aussi nous En dat aider. zou ons ook kunnen Sans helpen. discipline, Want zonder discipline nous ne pouvons pas aller plus kunnen wij loin. niet verder gaan. Sans Zonder discipline, discipline, tout ce que nous allons faire alles ne wat va pas wij réussir. ook aan het doen zijn, zal niet Parce que c'est à slagen. travers la Omdat discipline door de discipline que tu dois être élevé. is juist hetgeen wat jou zal Et verheffen. en fouillant la Katia Bible, En als wij kijken in de Bijbel, j'ai compris que la heb ik discipline est plus begrepen dat de importante. discipline het meest belangrijke is. Cet enfant, Dit kind, oyo touti kotanga. wat wij net overlezen, Même na Katia proverbe. zelfs in de spreuken, Proverbe dit, zegt mourra. spreuken dat hij zal sterven. à cause de la Door zijn indiscipline. eigen dwaasheden. Akufi parce qu'il y a Hij is indiscipline. gestorven omdat hij Aza na discipline gedisciplineerd te. was. Hij is niet Ya ko garder santé na om ye. zijn gezondheid te Aza na houden. discipline Niet te. Ya ko gedisciplineerd respecter ce que le docteur a fait signer. te respecteren. C'est pour wat cela hij fallait zei. nini En, akufi. en daarom is hij Et gestorven. à cause de sa folie, En door zijn dwaasheden oyo ezali koleka ye. die Dieu l'a abandonné. gaan, heeft God hem verlaten. Alléluia. La discipline est très Discipline importante. is heel belangrijk. Et lorsque nous voyons dans En ce wanneer wij livre de Luc, kijken in het woord van j'ai Lucas, trouvé que non, heb vous ik savez, gevonden dat le problème de het l'enfant probleem van het prodigue, kind is, ce n'est pas que non, il a fait mon nani alobaki mabe, ya kosenga papa na ye bozwi. het is niet slecht geweest Est-ce om que zijn ezalaki mabe? rijkdom aan te Na Luc vragen 15. van zijn vader. Est-ce que ezalaki mabe ya kosenga Was het papa slecht? héritage na Om ye? zijn eigen erfdeel te vragen? Non. Nee, Ezalaki mabe het te. was niet slecht. C'est son droit. Het is zijn recht. Ya ke pesa ngai bozwi Om na te nga zeggen, par vader, geef na mij nga. mijn erfdeel, Mais mijn qu'est-ce deel. qui s'est passé? Maar wat is er La gebeurd? Bible De dit, Bijbel zegt, après d'avoir eu nadat l'argent, hij die erfdeel heeft Abinina. ontvangen, heeft hij het C'était huis pas aussi verlaten. mauvais. En dat was ook niet slecht. parce qu'alobaki que Want non, hij heeft avec gezegd l'argent que dat j'ai, met het geld dat ik heb, nakende kobanda vie na wil nga ik een quelque nieuw part. leven gaan beginnen Ce qui ergens est bien. anders. En dat is goed. Mais qu'est-ce qui s'est Maar passé? wat is er gebeurd? Le problème de Het cet probleem van enfant het kind is, n'avait pas la hij discipline. had geen discipline. Pour que cet argent Omdat ait het kokobota geld quelque chose encore. Juist te vermenigvuldigen. Mais bien aimé, Mijn geliefde, on peut te donner même le ciel. ze kunnen jou de hemelen On geven. peut te donner toute la Ze terre. kunnen jou de hele aarde Mais si tu geven. n'as pas la Maar als jij discipline, geen discipline kent,
bent, tout ça va alles s'envoler. dat zal vergaan. Alléluia. Alléluia. Parce que si cet enfant veut la Als het discipline, kind discipline kent, ce n'est pas le diable qui l'a dit que non. de duivel heeft hem niet Banda gezegd, kubimana ga basi jij maar met de basi. vrouwen uit. Mais je vais le dire directement. Excuseer mij, maar ik ga even Ce n'est direct pas zijn. parce que la Bible dit il a vu la vie de Dieu bouche. De Bijbel zegt dat hij een wilde leven heeft geleid. Il a vu les vies à Kindumba. Hij heeft een leven Ce n'est pas geleid als diable een qui moet uitganger. abandonner En het is continue niet à de que ça la duivel die hem Kindumba. heeft gestuurd om dat te gaan doen. Mais c'est lui-même. Het is hemzelf. J'ai dit dimanche passé, Ik heb vorige week gezegd, ce n'est pas un problème. het is geen probleem Est-ce que c'est nouvelle ya ko savoir que diable aza kwa om koko te weten azokanela kayo? dat de duivel jou... Ça c'est une nouvelle. het is geen nieuws om te weten dat C'est de quelque chose que duivel... nous savons déjà. Ja, que jou in de diable gaten alingaka houden, om jou biso terug te te pakken. en tant que bana Nzambe. Het is niet nieuws Mais il y a om te beaucoup de weten choses dat de que duivel nous jou terug wil pouvons pakken en jou te gronden wilt houden. annuler na kati ya vie na Maar biso wat wij kunnen sans annuleren, même que nous tokoka ko prier wat wij à kunnen partir de notre annuleren discipline. om de duivel geen toegang Vous te savez, beaucoup de geven, is chrétiens- enkel door discipline. Toza épanoui te. Parce que nous croyons que la prière règle tout. Wij denken dat het gebed alles zou regelen. C'est pas Maar mauvais. dat is niet slecht. Je prie vraiment. En ik bid ook echt. Je prie. En ik bid. Mais j'ai compris Maar quelque ik heb chose. begrepen. Tu peux Je prier. kan bidden. Mais si tu n'as Maar pas la als jij geen discipline, discipline hebt, toutes les prières al ne die vont gebeden rien zullen faire. niks verrichten. Alléluia. Halleluja. Parce que c'est la Want het is de discipline discipline qui va faire die que ta ervoor prière zorgt puisse dat jouw gebeden zullen voltooien. Tu peux prier, Je kan bidden, mais tu restes toujours maar je blijft nog altijd boulawayo. hetzelfde. Dis-moi, Zeg mij, qu'est-ce que Dieu peut wat faire? kan God dan nog doen? Ta prière ne porte rien de Het Dieu. brengt niets C'est tot pour God. cela il dit que Daarom quand tu zegt meurs dat à als cause de door la jouw eigen manque, il y a discipline. Alléluia. Halleluja. Mais bien aimé, Mijn geliefde, la discipline est très importante. discipline is zeer Pour belangrijk. chasser des démons, We kunnen Mais demonen j'ai compris, il y a wegjagen. d'autres démons Maar ik que heb tu peux chasser. begrepen dat er demonen zijn die je niet kan si wegjagen. seulement manière ya chasser bango, c'est Dat de enige manier om hun te wegjagen ezali ya se is om discipliner. jouzelf te disciplineren. Alléluia. Halleluja. Cet enfant prit l'argent. Het kind had het geld genomen. Personne, Niemand, ni Nzambe, nog ni diable, nog de duivel alobaki na ye heeft te tegen hem ke gezegd: kende kosala ga kindumba. heen en ga maar een wilde leven leiden. S'il était discipliné, Als hij nou il gedisciplineerd voulait was, dire, zou hij hebben je vais gezegd: montrer à mon ik ga père mijn vader que laten je suis zien capable. dat ik Il a fait mogelijk monter ben, cet argent de et mogelijkheid heb om dit que geld mee l'obinga te y doen, pena comme dat ik muto. morgen ook een aanzienlijk mens kan zijn. Alléluia. Halleluja. Mais Maar il a compris hij heeft begrepen, après. pas achteraf. C'est ça notre faute de chrétiens. Pas achteraf heeft Nous hij prions. begrepen. En dat is het fout. Mais nous n'avons pas la discipline. Wij bidden, maar wij zijn niet Tu vois un gedisciplineerd. chrétien, Je ziet een christen, hè? lorsqu'il passe à Zanambongo, Hij denkt hij heeft geld. il fait des dépenses comme Gaat hij uitgeven il ne croit même pas que l'obi peut alsof het exister. geld nooit zal opgaan. Tango ekosila nda ya kotuna En als Nzambe, het geld wel opgaat, Nzambe dan demoni yo ya safandeli nga na maboko mpona ke mbongo na ngai nyonso ekende. achter mijn geld Ce n'est aangeschreven. pas un démon. Dat ik geen geld meer C'est heb. manque la discipline. Het is gewoon Parce que quand tu as gebrek aan quelque jouw chose eigen dans ta main discipline. Want als et jij que iets je in me je handen discipline, hebt en jij et disciplineert que je jezelf dis, en je zegt tegen jezelf: non, lelo nakoni ya ndambu, ga ik een beetje eten. lobi Morgen eza mpe is het mokolo. weer een dag. Il faut savoir mes Dat moet je bien-aimés, weten, mijn na geliefde. vie ya mwana na In het Nzambe, leven van een kind van il y a God toujours is saison er ya abondance, altijd een il y a aussi saison pe ya overvloedigheid, maar ook sécheresse. een seizoen dat je minder zal hebben. Lorsque tu es na saison ya abondance, Wanneer je in een seizoen bent van Kanisa pe na overvloedigheid saison ya en daarna over de dagen wanneer je minder zal hebben. ça ce n'est pas un problème de En démon. dat is geen probleem van een enkele Démon demon. oyo oyebisa yo te Je ke mag niet tegen tospar. jou zeggen: oh, ga maar. Ce que na spar te, ce n'est pas ton problème, Als ce jij n'est niet pas le problème des spaart, démons. is dat niet het probleem van de demon. Alléluia. Halleluja. C'est pour comprendre maintenant Begrijp je een beetje qu'il y a d'autres démons que t'ont chassés. duidelijk wil maken. Die sont moqués de Wij tout willen een ça. demon gaan wegjagen, maar terwijl wij zelf die fout Cet hebben. enfant azalaki na besoin ya Kind kokenda na démon had te. geen enkele demon om weg te jagen. Parce que ye moko azalaki na to na maboko na ye. had bij alles in zijn handen. Je vais vous dire, Ik ga jullie voyez-vous zeggen. pourquoi Adam na Weet je waarom Ève Adam en Eva baperdraki de rijkdom oyo nzambe kwijt apesaki bango waren geraakt? à cause de manque de discipline. Door gebrek aan hun discipline. Tanga na kati ya mokanda Lees Genèse maar in chapitre 1 verset Genesis 3 jusqu'à 1, 7. 3 tot en met 7. Bible De elobi Bijbel zegt: Dieu avait préparé les God terres. had alles Bijna bango. voorbereid voor hun. Mais
Azwi bango atie bango. Hij zet hun daar. Ayebisi Hij bango. zegt tegen hun, Vous avez tout à jullie manger. hebben alles te eten. Sauf l'arbre de la Enkel die connaissance du bien et du boom mal. van de kennis en wijsheid. C'est à vous de Het is discipliner. aan jullie om jullie de ne te pas s'approcher de là. disciplineren om niet bij die boom te Ça gaan. dépend de vous. Dat is afhankelijk van Moi, jezelf. En na ik kwaya God, kosala ik met place ga na bino te. dat niet voor jullie de plek doen. C'est pour cela notre En problème. dat is onze Tozo probleem. ba problème Wij tout nemen au al onze yango. problemen, Zamba we sal. geven allemaal God, doe jij het maar. Zamba kosal. God gaat doen. C'est ça ce que Adam na En yeko dat is basala. uiteindelijk wat er met Il Adam croyait que lorsqu'il avait qu'un de Hun toucher dacht dat ze die c'était boom gaan aanraken. Zamba koyengo God gaat yebusaye. zeggen, oh niet Adam. Adam. Na lobaki na yo Zij toucher tegen jou c'était dat je die boom niet moet aanraken. Alléluia. Halleluja. Mais ça dépend de Maar toi. dat is afhankelijk van C'est jezelf. pour cela mes bien-aimés. Daarom mijn Il geliefde, faut avoir la je moet discipline. discipline hebben. C'est très important. Het is heel belangrijk. Adam a perdu Adam cette relation qu'il avait avec Dieu een relatie die hij à met God cause had d'indiscipline. door zijn ongehoorzaamheid en gebrek aan discipline. Alléluia. Halleluja. Mais bien aimé, Mijn geliefde, même à ta bonne santé, zelfs op voor jouw quand gezondheid. je parle de la Als ik discipline, het over tu vas discipline voir que la heb, discipline ga je zien peut dat t'amener plus discipline loin. jou veel verder kan nemen. Est-ce que Jij, pour ne pas devenir obèse, opdat jij niet C'est quelque chose à overwicht célébrer. zal komen. amen. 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 Boya munene de. Om niet in overwicht te Ezali komen. kambo ya osala jeûne prière. Moet je daarvoor vast en bidden? Voor salade. Om niet je gewicht Alléluia. in C'est overgewicht te quelque chose de raken. discipline. Dat is enkel. C'est-à-dire quand on parle de discipline, Dus wanneer we het over je discipline sais que hebben, non, à partir weet peut-être ik de dat 20 heures, bijvoorbeeld van 8 j'ai pas le droit de uur manger. ga ik niet meer eten. Parce que sinon, Want nakoya anders munene. word ik dik. Ça c'est une Dat is discipline. een discipline. Alléluia. Alléluia. Quand quelqu'un fait une Wanneer régime, iemand aan het une régime qui aboutit, c'est un régime qui est suivi avec une discipline. moet La, je daar ook in gedisciplineerd zijn. la discipline c'est quoi? Wat is C'est discipline? accepter les Dat lois is het accepteren van de pour regels atteindre les om buts que jouw toi doel tu te veux kunnen être. bereiken die jij wilt zijn. Van waar jij wilt zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? La dit? discipline. De discipline. C'est accepter des Dat lois is het accepteren van de pour regels atteindre om là te où kunnen toi tu veux komen que tu waar sois. jij wil zijn. Si je veux que je perde Als 10 ik kilos wil dat ik 10 kilo zal et afvallen que je veux me en ik discipliner ga mij pour que disciplineren non ces 10 opdat kilos-là die 10 kilo's et quoi il y a maintenant il y a pas kunnen qui ça. afvallen en juist niet toe zou C'est la même chose En avec dat is Dieu. hetzelfde met God. Mais bien aimé Seigneur, Mijn toi se geliefde, discipliner. het is ons Prier c'est om bien. te Mais prenez disciplineren. aussi les Bidden is goed, maar neem Il y a ook besoin de de tijd discipline à Katia om Vina Bisso. discipline in Il jouw y a leven te d'autres krijgen. choses Er zijn que andere nous-mêmes nous dingen pouvons dire wij que zelf ça je ne vais pas le zeggen, faire. dat ga ik gewoon niet doen. Ça dépend pas de Dat moi. heeft niet, dat is J'ai ma limite, c'est ici. Mijn limiet is hier. Alléluia. Halleluja. Parce que si nous ne changeons Want pas, als wij niet Même veranderen, te prier de midi à dan 14 bidden wij heures. van Même na business van soyez au sein. avond. Zelfs Si in de tu n'as zaak pas les waar jij discipline, werkt. Als jij geen je discipline pas que non, moyen matin, dat exact. jij een promotie kan krijgen, Mais bien aimé, dat zal ce qu'on t'a dit, voorkomen. bateau, oyo, Geliefd, als jij kijkt bah, naar de matin, ce qui mensen, m'étonne, c'est que non, le bateau mokini, baza discipliné que les het chrétiens. verbaast mij hoe mensen van de wereld meer gedisciplineerd zijn dan Pour les gelovigen. chrétiens, Waarom? gelovigen Gelovigen die denken, oh God gaat croyaient doen. même ce Ze qui n'a denken rien. zelfs dat als ik Lobby eet, zamba kobimisa masusu na morgen gaat mutu na ngai. God anderen gewoon uit mijn hoofd Tango laten zana doen. musala ozoyeba Wanneer jij op kokobomba werk te. bent, weet jij Jour niet musala vrolijk te ekokende zijn. entambe o. Oh, en wanneer je moet werken, Vraiment, denk Ghana, je, je moet oh hem God, gewoon zo ik hier weet aan. echt niet wat mij Mais daarover regarde komt. les gens Maar qui montent kijk des de chemins. mensen, hoe ze met Okomona het leven mutu. omgaan. Je gaat zien. okomona mutu Je ziet. andimi alala nzala Iemand die mais staat parce que aza toe na om bitu moko niet fo atteindre te eten, omdat hij een doel wil bereiken. mama in zijn nicole leven. azosala na mutu Mama moko Nicole die mosala werkt bijvoorbeeld met iemand. aza Sierra Die Leone komt uit Sierra azosala Leone. mosala En die presque werkt 15 heures du temps bijna par jour 15 uur op een dag. alobi En hij zegt, je me suis ik discipliné heb mij parce que j'ai besoin de ya kosala villa de luxe na en kati ik ya wil mboka na een nga luxe villa que in mijn land bandelo bouwen. bayaka Opdat babanda deze komoreya. Nederlanders die hier Zo gaan que komen en Sili ze huren. na En als het Katsupeli klaar samen. is, stop ik hier met comprends? werken. il a une Ja, discipline deze appelons man venez la heeft souffrir discipline. Lieverheid nu Zij in de lijden, Bijbel maar brengen. ik heb een doel om te Ça, ça dépend pas de bereiken. Dieu. En dat Mais bien heeft aimé, niets met God te maken. c'est avec Geliefde, ces pierres de discipline dat is que de Nzambe discipline azali capable maintenant ya koya daardoor dan kosoutenir om yo jou toe pour te que tu staan
puisse aller Opdat encore hij plus nog loin. veel verder zou gaan dan jij je doel had gesteld. Maintenant, En nu tu vas me demander, ga je me mais vragen, qu'est-ce qu'il y a à voir wat na heeft dat te bitumba ya David et maken Goliath? met het gevecht van Tanga David en passage Goliath? totanga kango mingi Lees boza na nogmaals mabakaye. dan het Na stuk kati van ya 1 David en Samuel chapitre Goliath 17. of in 1 Samuel 17. Bible elobi na De Bijbel biso. zegt ons, Ce que continue na sio komona, doorgaat, lorsque ga je bamemi zien dat David et toen pas ze roi David Saul. naar Saul Balobaki na David, zeiden ze tegen David, Saul azwi barmir na ya pesi Saul. ze zeiden tegen David, Saul heeft jouw muur gepakt en naar hem Qu'est-ce que gegeven. David En alobaki? wat zei David? Alobaki, Hij je zei, ne sais pas combattre ik weet niet avec babiloko oyo. Hoe ik moet vechten met al deze Na mesana te. Ik ben niet gewend. Na kosala ngo pona soni te po eza En ik biloko ga ya dat zeker roi. niet doen omdat het van de Mais koning moi je komt. vais le faire. Maar ik zal het doen. Est-ce que quelqu'un peut fermer la porte Kan s'il vous iemand plaît? alsjeblieft de deur sluiten? Alors, nani moi je vais le faire. Maar ik zal Na het doen domaine oyo nga naza discipliné. met hetgeen C'est là waarin où ik j'ai compris gedisciplineerd ben. que En dat is waar ik David heb begrepen dat Azalaka très David discipliné na dat kobamba hij bata. zeer gedisciplineerd was in het gooien van stenen. Alléluia. Halleluja. Tu kan expliquer. Laat ik jullie Ce n'est uitleggen. pas Dieu qui a pris les Het pierres. is niet God die Na de kati stenen ya heeft judiciaire ya opgeruimd David. in het Ce n'est zak pas van Dieu qui David. l'a mis na Het is kati ya niet laf. David die het in het Ce werk n'est pas heeft. Dieu Het is qui niet l'a God die het in lancé. het werk heeft gezet of Mais het c'est heeft David. gewerkt. Maar het is David. Et en plus En cet homme. trouwens, deze man. Ah, na yebi Oh, ik weet niet of deze man het heeft geprobeerd op vogels of Mais wat azalaki na voor dieren dan précision ook. moko. Maar hij had zo'n Il y a precisie quelqu'un moko amesana esalaka. alsof hij het gewend was en eigen had gemaakt Alléluia. die stenen te werken. David a fait que non une seule David pierre. heeft ervoor gezorgd dat Je één bent er één als ik dat steen zie, ja. in het Je bent er, midden ja. van Je de bent, ja. 2 ogen van Goliath had Maintenant geraakt. yo kapasa En nou moet je luisteren wat God, kokoya ko intervenir. waar pas God te C'est lorsque les pierres est frappé na Pas kati ya mis. nadat die Et steen que in het midden van Dieu de maintenant ogen l'enfoncé na heeft kati ya God ervoor ya- gezorgd ya dat het Goliath. in het midden van zijn schedel ging, van de Goliath. Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu comprends? Begrijp je het? Ce que David Als attendra que Goliath David te. niet Jalingaki Goliath- avirango te ya lisusu na als position David Goliath. niet met Goliath ging vechten met de steen, zou God dat Pour niet te voor hem in dire zijn que plaats hebben la gedaan. discipline est très Om maar te importante. tonen hoe belangrijk David discipline a is, dit, heeft David nalingi gezegd: kozorge te. ik wil niet hoogmoedig Yake zijn, nabunda na biloko omdat elekila ik na ik mine. ga vechten met grote Je vais geweren avec ce van que mezelf. j'ai d'habitude Maar ik ga de la vechten kudunda met na hetgeen me. wat ik in mij heb, met mij en gewend aan ben. Oyebi, Weet je, judiciaire. die Dans la judiciaire, il y a die l'argent. zakken had hij ook zijn Parce que geld. judiciaire eza sac Dat oyo is net azalaki als na een motema. buidel wat Basako hij oyo batiaka boye. om zijn Yango wana David azalaki na schouder heen had. pierre na ye. Daar zaten al zijn Na stenen. kati ya sac wana David akokaki kozala na mbongo. Had hij ook misschien een Mais ayebi ke na maar hij mabanga na weet, nga. want in zijn, met Je zijn suis stenen is hij bereid. Oyebi soki otangi na kati Weet ya je? ya Als je 1 leest in Samuel. 1 Samuel, Bible elobi un jour Bijbel op een dag, roi Saoul koning azalaki David tourmenté na milimo mabe. was een beetje Pour te bezeten door montrer que slechte David azalaki na geesten. En om te laten zien hoeveel discipline Soki David otangi. had, kun je lezen. Bible ezoloba na biso boye. Bijbel Nana ons. sante. Ik heb nu even geen tijd om te Halleluja. lezen, maar je kan het Bible elobi na biso straks boye. zegt de Bijbel ons. David David, jouait hij cet speelde een instrument très instrument très très. zodanig goed. C'est-à-dire que Dat wil David était zeggen dat discipliné. David Ja, enorm chaque jour gedisciplineerd que was. répétaka, En iedere dag chaque steeds jour herhalen. que salaka les mêmes Steeds weer choses. hetzelfde te C'est doen. pour cela. Opdat Même daarom lorsque bandaki koluka, ze aan het zoeken waren. moto oyo akoko benga na esprit, Die naar de Balobi geesten tel uit de basse koning kon shalom. jagen. azojua ngo Deze kitoko. jonge man die speelde het zo prachtig. Et que non soki ya ye, Dat wanneer hij kwam, milimo nyonso ekotelema na vie na yo kozala na te. in zijn Pourquoi? zonde zouden Parce que weggaan. David était Waarom? discipliné. Omdat David enorm Biloko tout gedisciplineerd was. David faisait, Alles wat David il deed, faisait avec deed la hij het discipline. met discipline. Tango bapikaki Toen na ze hem zamba, in het bos La Bible hadden dit, gelaten, zei de Bijbel il ons, était prêt à was hij mourir. bereid om te Voor de lammen. sterven voor de lammen. Papa na mama balali. Maar zijn vader en moeder die sliepen. Pourquoi? Waarom? Je vais le faire bien. Omdat hij het goed wou Parce doen. que Omdat l'excellence het, vient de l'éternel. de perfectie komt van God. Alléluia. Halleluja. Mais bien aimé, Mijn geliefde, nous passons, wij gaan door yako gêner, yako vasten heen prier en pour door gebeden d'autres heen démons. voor bepaalde nare geesten.
Parce que nous avons pas la Omdat discipline. wij geen discipline Et j'ai hebben. compris aussi beaucoup En de ik heb problèmes begrepen dat er veel qui ont problemen venu dans la komen vie in, là. in mijn leven. Ont venu parce que quelque Omdat part, j'avais pas aussi une ergens ik discipline. niet genoeg discipline had. Alléluia. Halleluja. Et toi aussi, si En tu vois jij ta ook, vie, als jij il y a in des jouw leven problèmes dans la kijkt, vie zijn er là. sommige problemen C'est in pas jouw parce que leven. diable Is veut het nous niet omdat tatouer de duivel c'est het moi heeft qui la gevoeld in jouw discipline. leven, maar het is omdat jij Ja, geen qu'on se discipline mette hebt aan de gekend droit om aan jou in jouw Ja, moet je recht moeten te laten creëren staan. que Dat non, ervoor heeft cette gezorgd personne la dat jij puissance qu'ils ont fait. hetgene kan doen wat jou toebehoort. Alléluia. Halleluja. Est-ce que bokanisaki que ceux qui Had jij gedacht dat als David had gezegd dat hij gaat Saul zijn zoon doden, wie had dan tegen David opgestaan? Maar omdat hij zich in de plaats van de vader heeft gezet, ook als ging Salomon hem vernederen, hij ging niet met Salomon heen en weer vechten, bekvechten of iets. Sorry. Hij zei zo, weet je, laat maar, wij verlaten het koninkrijk, laten het voor hem. En als God heeft gezegd dat Salomon de koning zou worden, laat hem dan de troon hebben. Wij gaan hier uit. Dat is nou discipline. Daarom zeg ik, als ik het was, of jij het was, en jouw kind, die wil jou van de troon afgooien, dan ga jij misschien in van je voodoo hem, ja, hem vloeken. Maar een gebrek van discipline. Ik zei, ik ga niet te lang zijn. Je vais vraiment vous laisser. Jacques. We openen. On comprendre ce que Jacques dit. Parce que bato bakanisaka keno kozala mwana na Nzambe c'est tout. Mais yo keno ko Jacques azolo ba étonné yo. Jacques chapitre 1 verset 26. Jacques. Na néerlandais c'est quoi Jacques? Het is in het Nederlands Jacobus. Jacobus. Ja. Na néerlandais oui. Te na néerlandais zande mususu. Uza Jacobus. Eza na Ancien Testament. Glody epana yo eza après quoi? Jacques 1 maman. Yohana. Après hébraïque. Après hébraïque is Jacques. Ja. Zo? Prediker. Ja. Nee. Ja. Hij zegt naar spreuken. Nee, Jacobus. Oké. Amen. Alléluia. Que Dieu nous aide. Amen. Ça c'est pour seulement qu'on change. Ce qu'on est hébreu, après hébreu, is a yango. Oya landier. Kende kana hébreu. Waar staat hier dan Hebreeën? Helemaal achterin. Hébreu is après. Van Religion jouw religie is zonder waarde. Mensen gaan jou kennen door jouw woorden. Mensen gaan jou kennen wanneer jij voltooit. Om te laten zien dat de religie niet alles is. De gebeden die jij doet, niet alles. Er zijn nog andere dingen die je ook moet doen als christen. Dat is gedisciplineerd te zijn. Er zijn andere omgevingen waar jij niet met zelf moet bespreken. Omdat het jouw gebied is. Kind van God. Gaan ze weten wie jij bent door jouw aanwezigheid. En om wat te geven. J'aime cet homme. C'est le seul personne Jouw qui dit religie yende te mutalobaka. geven, waarde. Si olobaka keno olinga kala kisanga ba preuve d'abord. Als jij zegt dat jij van God houdt, dan wil ik eerst jouw bewijzen zien. Halleluja. Halleluja. Alors bien chrétien sans œuvre, asa chrétien. Een christen zonder Jacques Mutalobaka. de bewijzen. Azalaki danger vraiment. Mona ki mabe ba chrétien. Hij heeft echt die christenen gezien. Yango alobi hein. Daarom zegt Si hij, tu crois être als jij religieux, denkt een christen ce te n'est pas ta zijn, religion qui is het va te niet faire jouw que non, christelijkheid Zambato Mbonayo. die ervoor gaat Non. zorgen dat God jou verheeft. Ta Nee, religion, jouw religie
yango te moto ekosala ke no nzambe apambola yo zorgen dat God jou zal pour que zegenen. Dieu puisse agir dans ta God vie. zal in jouw leven D'abord, faut être zijn discipliné. hand zal kunnen tonen. Et en Dat jij communion gedisciplineerd avec zal moeten Dieu. zijn. En te Parce samen que met lorsque God. nous sommes disciplinés, En wanneer wij gedisciplineerd zijn, nous allons pas faire ce que le monde nous demande de dingen faire. niet doen die de wereld Mais nous allons faire ce que Dieu nous demande wij zullen doen wat de God faire. van ons vraagt. C'est pour cela En David daarom dit, zegt David, je ne fais pas ce que les hommes ik disent wil que je niet suis, doen. Ik zeg mais moi je suis ce que Ik zeg, ik ben niet l'Éternel wat de a anderen dit. zeggen dat ik ben, maar wat God zegt dat ik ben. Alléluia. Halleluja. Même si vous me voyez, je suis Zelfs rien. al zien jullie mij dat ik Mais niet celui qui m'a créé, Hij c'est die que mij qui heeft je suis. gecreëerd. Hij weet wie ik Je n'ai ben. pas besoin de vous dire que je suis le roi Ik hoef je d'Israël. niet te vertellen dat ik de koning van Tu vas Israël voir ben. David Je gaat op niet geen zien dat plaats. geen enkele plek hier in de David Bijbel alora waar que David non, zegt ngai ne roi hij d'Israël. de koning is van Israël. Alléluia. Halleluja. Pourquoi? Waarom? Parce qu'il savait. Omdat hij weet. Il fait grâce aux humbles. De Heere doet grootheid aan de Azwa koyo nederigen. batombami. Hij neemt die zich hoog opstellen, Azuba o bazana se. neervallen. En hij neemt die gevallen waren en hij verheft hun. Parce que Waarom? bango bazana kacha Omdat discipline. hun gedisciplineerd zijn. Même Jésus-Christ Zelfs Jezus Christus toen hij op de Jésus aarde était kwam, discipliné. was hij zo Il y gedisciplineerd. a d'autres choses que Jésus ne Er laissait waren pas passer. sommige dingen dat Jezus Christus Tu niet peux voorbij toucher liet tout. gaan. Je kon alles Mais ne raken, jouez maar pas les noms de speel son niet père. met de naam van zijn vader. Alléluia. Alléluia. C'est pour cela même En na kacha daarom temple zelfs Jésus in de frappait la tempel kacha. sloeg Jezus sommige mensen eruit. Qu'est-ce que toi tu fais? En wat doe jij? Les démons de finance à téléméla. De demonen van Ce de n'est pas les démons de financiën, finance. die zijn Tu as un opgestaan. problème Nou, avec dat les was dépenses. geen demonen, dat was gewoon dat jij je Alléluia. uitgaven niet kan beheren. Si tu arranges Halleluja. seulement Als manière jij de even jouw dépenser, manier van tu vas uitgaven voir que in de non, gaten houdt, l'Éternel dan zie va je mettre dat sa God main là zijn où hand op je que non, ça ne financiën marche zal pas plaatsen. et ça Op va iedere commencer plek à waar het marcher. niet loopt, zal het vanzelf gaan lopen. Alléluia. Halleluja. Boyebi, j'ai appris quelque Weet je, ik chose. heb iets geleerd. Na bandai kosolola na Nigérien moko Ik aza was met koleka nga mosala. een medewerker aan het Hallo, spreken. En die zei tegen mij, Les problèmes na biso soki nga na ke onze na problemen Afrique. zijn dat als ik naar Afrika Comme ga, nazosala business na nga. gezien ik mijn zaken heb, Nalukaka nani alokola ndenge wil naliaka na ik poto. wil ik eten Mbala moko nayebisi op een ye. manier dan ik Ça hier c'est le eet. problème des Congolais. En dat zegt dat hij Congolese dat is gaan precies we wat niet naar Congolees doen. Oh, faut Als bayeba een ke Congolees ye in, aza mwana in Afrika poto. is, dan moeten ze echt Want zien, ten ja, ooit de hij man komt kan echt zeggen uit van, ja, Nederland. Hij moet dit Maar eten, salade, hij na moet ba- salades na eten, ba nani, alle overige dingen die hij abo nu sani zelfs ke niet fumu eens wani eet. alukaka Maar hij na vergeet makipele. dat hij fumba eet en andere groenten die Afrikaans zijn. Alléluia. Halleluja. Sikoyo etango mbongo ekosila ye. En wanneer het geld begint op te raken, hij zegt, oh, die Afrikanen zijn demonen. Mais bayaki koloka yo. Oh, maar waar hebben ze jou C'est la beheerst même dan? chose que ce qui se En passe dat is avec cet precies enfant. wat er ook met Agacha het Luc kind chapitre 15. gebeurde in Luc 15. Ake alie mbongo. Hij ging er C'est vandoor maintenant met qu'on het comprend geld. que Hij heeft alles besteed. En dan ging hij pas realiseren van ja, ik heb geen keus. Ik moet maar terug naar mijn vader. Mijn geld is Mana voor. misala na ye kutu En bazali. zelfs hun huishoudens die aten nog beter dan hij met die varkens. Maar ja, hij is vergeten dat vader hem meer dan genoeg had gegeven als Regarde erfdeel. comment tozo chasser ba démons. Dus moet je zien hoe wij sommige demonen aan het wegjagen zijn, maar die gaan nergens heen. Ze lachen je alleen maar uit. Yangwana nalingaki passer moko tanto En daarom hield ik veel van pastoor. We Alobaki. gingen naar Utrecht. Hij zei, Il y a d'autres démons. er zijn sommige demonen die wij alleen hun zien in ons leven. Abanga na yo ye déjà. Die demon is al bang voor Oyo jou. azoleka na Maar balabala. nu gaat hij voorbij op de straat. Na bengani yo. En jij begint te Yo zeggen, démon ya ik finance. vernietig jou. Jij demon van de financiën. Na yo ke batangi kombo na ndako toy. En die demon Siko zegt, nasala nini? ik hoor mijn naam hier roepen. Alléluia. Die demon dat Siko doen. tango koya lubi ilungi na yebi ako même pas. En dan zeg je, Mais weet je comment wat? ya koko Ik ken chasser die là? niet. Alors c'est que Ken die azana zegt, besoin die nga. demon dan. Alléluia. Dan denkt hij van, Pourquoi? Parce que oh, nous waarom roept hij mijn reconnaissons. naam? Dan zegt hij, oké, Ja. die heeft hij me vast nodig als hij me roept. Il y a d'autres En dan choses. ga je zien Ça dat die commence par demon lui-même. zichzelf begint te Pour cela, manifesteren in je je ne vais pas leven aller terwijl très het er loin, nog j'ai niet beaucoup was. de choses à parler. En ik ga niet verder. Mais nalingi vraiment tosala quelque chose oyo ekosala ke non Dat dimanche wij iets prochain doen tokoka voor kolanda volgende week. très bien. Om goed te La kunnen discipline est volgen. très important. Want discipline is heel Religie belangrijk.
Niet de religie, het christendom. Oh, ik ga naar de kerk. Als het erg wordt, gaat pastor John wil mij even bidden en mijn hand opleggen. Maar als jij geen discipline hebt, kunnen wij wel bidden en vasten wat we willen, maar niets gaat veranderen in jouw leven. Halleluja. Zeg mij. Ik weet dat ik getrouwd ben. En wanneer ik dan andere vrouwen versieren, dan is het toch niet een demon die mij heeft gestuurd. Of is het dat ik als man dan niet weet te disciplineren? En dan ga je weer vragen, oh kom we gaan bidden voor demonen. Dat kan toch niet? Dat slaat nergens op. En zelfs de duivel zelfs in de staat verstaan. Je gaat bijvoorbeeld ergens heen en mensen zijn aan het ruzie en jij gaat en wanneer ze jou gaan uitschelden, ga je zeggen, ja die mensen houden niet van mij. En ga je gedisciplineerd om ervoor zorgen dat die dingen niet op jou kwamen. Er zijn dingen wij als christenen, kinderen van God, le but de Dieu als doel van God is het dat wij een voorbeeld zullen zijn als J'ai dit que mes bien-aimés, ik zeg ceux qui te respectent ma als wij de dingen respecteren wat God heeft ons zegt. Dus echt, we zullen zien dat wij sommige gevechten zullen overwinnen. We zeggen niet dat je een overwinning zal krijgen. Nee, het is een overwinning. Alles wat voorgaande jaren is misgegaan, is onze eigen fouten, niet van de duivel. Want wij hebben onze discipline niet gebouwd. Ergens hebben wij niet gebouwd op Jezus Christus. Ergens in ons leven hebben wij geen visie. Ergens waren wij niet nederig. Ergens waren wij niet gedisciplineerd naar God toe. En wanneer God jou zegt om jou dat je gedisciplineerd moet zijn, à la maison que d'aller chercher l'éternel des armées. David dit, en David zegt, ma plus bonheur, c'est d'être dans ta présence. Is om in zijn aanwezigheid te zijn. Halleluja. Mijn blijdschap is altijd om in de aanwezigheid van God te zijn. Halleluja. Halleluja. Hoe kan iemand zo gedisciplineerd zijn om een serie te kijken en vooral die niet te missen? En ik kende iemand die sinds de 12e jaar tot de dag vandaag kijkt die altijd goede tijden, slechte tijden. Halleluja. Halleluja. Als hij goede tijden mist, zelfs op internet gaat hij het achterna. Halleluja. Halleluja. Maar als we net zo gedisciplineerd waren als die goede tijden, maar met God, dan goede tijden, slechte tijden, goede tijden, slechte tijden, altijd in het rond. Marten gaat dood en die gaat dat. Jordi die gaat dood en komt weer een ander. Maar toch zijn we altijd geïnteresseerd in zo. En sinds de Bold and the Beautiful is geweest, bestaat, de persoon die mist het nu. Snel schoon beginnen te maken. Nog voor 12 uur moet het alles af zijn. Maar als wij al dat dan voor God nemen, mijn geliefde, hoe zal God dan niet in jouw leven kunnen voltooien? Of zichzelf tonen? En om maar te tonen, dit als voorbeeld, dat het te maken heeft met onze eigen discipline. Hoeveel tijd nemen wij om zijn woord te evangeliseren? Want God houdt van jou. Alleen al dat. Dat is alleen. God houdt van jou. Alleen al dat op een dag tegen iemand te zeggen. Maar om een ander te bellen. Ik ken iemand die belde. Mama, zeg mij. Vandaag was ik er niet. Waar zijn ze geëindigd? Maar van de kerk gaan ze niet bellen. Wat is er gepredikt vandaag? Halleluja. Halleluja. Non, c'est des petites choses. Het is maar een voorbeeld van kleine dingen om te tonen dat wij op sommige plekken gewoon onze discipline. Als wij in sommige domeinen nou de verandering inbrengen, gaan we zien. Halleluja. Halleluja. Dat God ons mogen helpen en bijstaan. Dat Hij ons mogen bijstaan.
Parce que si tu es discipliné, Want wanneer jij tu vas changer gedisciplineerd beaucoup bent, de choses. ga jij heel veel dingen in je eigen huis al veranderen. Halleluja. Halleluja. Même mon temps, mon Zelfs iemand die ziet dat jij geen waarde hebt, gaat die zien van, ik zie dat er iets is in die persoon. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Na yebi koma zawa tena koko tonga Ik weet elelo. zo dat hij niet is, kan ik het vandaag Nana over mwasi hebben. moko discipliné na Ik heb Mungu. een vrouw die is heel gedisciplineerd met Alléluia. geld. Et ça Halleluja. m'aide aussi. En het helpt mij enorm. Pour ma pesanga mulimo Want dépense. ze hebben mij Quand het je meest prêche, je gegeven dis van que het non, pas même aussi je me uitgeven. trompe. Wanneer ik zo preek, Mais hier, ook omdat ik mezelf daarin Moi, herken. Sumba libre, Maar die foyer besoin persoon, compter combien? omdat die Et soyez batindi pasteur uitgeven, hier, ceux qui ont commis, gaat nyonso die goed ezama. berekenen. Soyez Maar tokomi als na ik ndako. er ben, Yo, dan kesi is het bongo niet pa cher goed. boy. Cher yango combien euro 60. En als, ja, om een voorbeeld te geven. Alléluia. Mais, ya sasali calcule 1 euro 63 naza na Mijn naam dépend. die, Zo die je na rekent al kati veel verder in de Halleluja. uitgaven dan ik bijvoorbeeld in Mais mijn quelque part, uitgaven. moi, nazomona lokola, nazo souffrir. Terwijl ik dan juist ervaar Mais van, ik quelque ben part, nu aan c'est het pour notre lijden. bien. Terwijl Parce que nous het arrivons à wel gérer. eigen goedheid is. Nous, nous, quand Omdat ça wij al die kleine beetje al goed Amen. beheren. C'est ça ce que Dieu nous Amen. En demande. dat is wat God wil van Toza ons. la ka discipline. Dat wij Kaka na gedisciplineerd balabala zijn te, na ndako in na biso, al onze zala pe domeinen. Niet alleen discipline, op na kati straat, ya lingombo maar ook ozali, in jouw huis, zala ook in discipline, jouw na libala na yo, kerk, zala ook in jouw discipline, huwelijk. na ba. Wees gedisciplineerd ook in jouw kinderen. Un jour na ke na rendez-vous a bana ya classe. Ik had een keer een afspraak bij Est-ce que de c'est school van kinderen. batu na yo bokolaka bana na yo En ndenge. dan vragen ze mij, hoe voed jij je kinderen op? Amen. Amen. Pourquoi? Waarom? Parce que bamoni quelque Want ze chose hebben iets gezien qui ne marche pas avec moi. dat niet verloopt met de kinderen. Atuninga o Vraag mij van, yo za na 5 bana. wat, en ik vroeg ze, heb jij 5 kinderen? Die man zei, nee. Dus toen zei ik tegen die man, vraag me dan niet hoe ik van hun, hoe ik Soki van na hun zorg. kobeta na beti, Hoe ik hun bateke na opvoed, diétese. ik sla hun. En Maar als met ik je. een teken betekent niet dat ik niet van Abeta ze hou. kabiso quand nous Zelfs sommes God disciplinés die vis-à-vis. klapt ons als wij niet Il y a d'autres gedisciplineerd zijn. moments okoma Er kolela zijn sommige parce momenten que dat tu jij as huilt, discipline omdat envers jij Dieu. een gebrek had Tu as aan perdu discipline ton wegens bataille God. en En God had jou Alors, een harde reconnu taak kolela. gegeven, dus jij Mais hebt quelque part ailleurs, Maar l'équipe ergens Oyo. had hij jou Toi, wel le weer banayo, opgevraagd en pardon. tegen jou te zeggen, Et het ça l'a spijt gebied me. en dat Het was en niet dat mijn is ook doel, in de mijn prima. doel was dat jij verder zou gaan. Alléluia. Halleluja. Que Dieu bénisse sa Dat parole. God zijn woord Vraiment, mag demande que zegenen. Nzamba apesa yo. Vraag echt God om jou Met te de nieuwe stomme zien. ook na compra yesu We masiku. klappen voor de Heer. Amen. Amen. Que Dieu te bénisse Dat aussi. God Namoni de plus en plus ozo. Ja, ik zie dat Ozo het steeds mata. vooruit gaat in het vertalen. Halleluja. Amen. Dank u. Amen, amen. Oui. To tikala bongo. Claudio Sofandisi, ye apprendre toujours. Amen. Toujours bon de là. Place ozali yo moko, tu as écouté le message. Batindeli message yo pona ngana yo. C'est pour cela que tu vas prendre ce temps. Yo moko zali ko bondela. Kolo Yesu kamata motema nanga nyonso pona yo batela kanga na mape na kolo Yesu kamata motema na oya yangai motema nyonso pona ezali ya yo masiya batela kanga na mabe na kobanga lisusu te mikakatano nazwile loelaka nangoluna kolo Yesu kamata kopesa yango na maboko na Nzambe maintenant nyonso pona esali ya yo masiye
toucher yo maintenant. Banda kobondela selon cet message. Zamba tia discipline na kati na vie yo. Zamba discipline yo pour te éviter des choses. Et le diable a coquille koya koko sera kati na vie na yo. Banda kobondela na kombo na Yesu. Oh éternel notre Dieu. Père de gloire, je te dis merci. Merci pour ce message. Si tu nous as donné ce message éternel, c'est pour un but. Parce que tu voulais que tous à la discipline. C'est pour cela que nous te prions maintenant. Donne-moi un esprit de discipline. D'être discipliné pour toi éternel. De te donner le temps. De Seigneur Jésus. D'annuler au nid chez Ali Papa Nangaï comme Mangaï Nakacha Mikunga. Le kola oye memaki mwana ya fo projika Nakacha Kukunga. Père tika kena se discipliner Nzambe. Yangwana lelo ye koye bisangai. Il y a d'autres choses qui m'arrivent. C'est ma faute éternelle notre Dieu. Il y a d'autres choses. Si aujourd'hui nous pleurons, c'est à cause de nos négligences. Mais toi Dieu a rien à voir. Mais aide-moi maintenant. Aide ma soeur et mon frère. Aide nos enfants Seigneur qui sont dans ces liens. T'es basala des enfants disciplinés. Na toutes choses que oye bango bazali kosala. Na kombo na Yesu Masi. Au nom de Jésus. Na usemena mama mika kobondela koma bandaki na prière akobondela lisusu koteka mama ya offrande na maboko na nkolo. Nous prions avec notre maman au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu des armées, tu es lisusu liboso na yo. Alléluia. Merci. Merci Seigneur. Yambo yangai kobondela pona offrande nazali koloba merci nkolo pona libondeli kitoko oto uti koyoka na moko na lelo. Amen Jésus. Ete tozala indiscipliné na bavi na biso. Jésus. Nde yango ekokumba biso mosika yango ekomema biso liboso. Alléluia. Tozali kozonga sima pamba te tozali discipliné te na bavi na biso. Oui Jésus. Tozali koloba ezali satana ezali moyini ezali ndoki ezali bobele bizaleli na biso moko ya mabe. Oh Jésus. Nzambe papa yo ozali nzambe. Amen. Nayebi ete biblia elobi na ngai o nyonso nga na kosenga epai na yo mpe yo kopesa. Kolopesa biso nyonso tozali kati na oyo esika makasi ya kozala discipline. Oui Jésus. Pesa biso makasi ya oyo nyonso tokodeside tosala tokangama yango libela tozala ferme pamba te yo ozali nzambe. Ozali nzambe. Merci mokonzi. Merci Père. Pambola esika lilobe bimaki. Kolo za nzambe. Mungu na zanga ya kolia te ya komela te. Pamba te ozali malamu. Ministère na ekende liboso. Au nom de Jésus. Tobondeli boye papa. Yawe to ekotika lisusu nkolo mabonza na maboko na yo. Kolo oyo nyonso akokontribue nkolo mpona evre na yo nzambe tika ete yo leka na kopambola ye. Kolo tokotika lisusu nkolo oyo abombaka misolo oyo nzambe opesa ye sagesse pe intelligence. Ba oyo mpe bazwi te mokolo na lelo yawe lobi pesa bango mpona bayeba kotombola kotia na itonga na yo mpona avancement ya evre na yo. Kolo tobondeli boye papa mpo ozali malamu. Na kombo na yo Yesu Masihi oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso. Amen. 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 Bisa bofrande na biso na lombango nyonso tokomi na suka kilte na biso et toza na intercession mercredi pa ya mama Mika. Nzambe a soutenir biso pour que tozala wana pona kopelisa moto tozala discipliné. L'air c'est l'air tobanda kozala nzamba lobi soki bino bozali kochanga kate na biloko ya mikenga pe na kocha bino kate na biloko ya minene. Amen. Alors na biloko ya mike tolakisa nzambe ke toza déjà discipliné pour ete amema biso na biloko ya minene. Amen. Et que vraiment tokotani lisusu dimanche prochain na kacha carte kaka ya discipline l'air tobanda kosalela pe l'air pona ko discipliner na nzoto na biso. Amen. Et Nzambe apambola moko na moko apambola pe ya nasi. J'espère que nakumona yo lisusu te après des dimanches lisusu. For avec zonda rexi ya onorbe. Ya, ye ben welcome. Et to nani madame siko tango zoya ozimwana na yo no pesi bango obanda kufanda kawo yimba. Yoko. Amen. Alléluia. Nzamba pambola yo vraiment pour aider na yo et tu as une belle voix, utilisez-la pour la gloire de Dieu. Amen. Et kalate okozwa pe yana sipa za la pe na belle voix pe. Markra linga oyemba te.
Ekimakate kwa. Ekimakate. Amen. Zamba pambola biso vraiment Maman Nicolas Zate pour akenda ki Strasbourg. Akozonga lelo na pokwa nani mwa nièce na biso moko abala kikuna. Biso mosala Nzambe ezosenga ke foto za lawa bango bakendaki na marraine nanga. Bakozonga lelo lo nani to bondela pepo na bango na nzela ya bis po baki na nzela bis bakozonga pe na nzela bis Nzambe acha loboko na nzela na bango na kombo na Yesu. Amen. Et tous à la discipline, tu inviter bateau pour na koya na kacha église. Amen. Tout eleme na kombo na Yesu Masia. Banda ko bondela tika bozongi na yo na maboko na nkolo. Yebisa Nzambe ba projet na yo nyonso ya semaine oyo eke ye azala mutu ya liboso ba porte tout oyo fungwama ki semaine passée te ozo kufungula ngo na kombo na Yesu to bondela au nom de Jésus Christ. Prions maintenant. Na lingi na yo kayo yo moko prier pour na vie na yo. Alléluia Jésus. Papa Nzambe na lola na zongisi kengolo kumu masanjole panayo pour ce moment merveilleux que tu as passé. D'abord na pamboli frère moko na pamboli sœur na pamboli bana nyonso e bazaka na biso pamba te yo lobi laissez les enfants venir à moi parce que le royaume des cieux semble à ceux qui se verront comme des enfants. Merci pour ces enfants éternels. Ma prière sur ces enfants Ezali. Diable n'aime pas que nos enfants grandissent dans l'obéissance et na katia discipline ya bunzambete. C'est pour cela que je prie que ta grâce et ezala likolo na bango. Pamba te yo lobi na makasi na bino bokoko keloko te. Ce soir tous senga lisungia molimo mo centre. Écoute sa discipline na katia bana oyo. Bakola Seigneur selon volonté bunzambe na yo na telemelo nyonso ko ya komema bango ande hors na yo. Ezala nul sans effort nom de Jésus-Christ. Oui Père, nazoko pambola maintenant moko na moko. La Bible me dit ceci, éternel notre Dieu, que lorsque toi tu bénis, personne ne peut maudire. C'est pour cela que je te prie maintenant que le Seigneur soit avec vos esprits, que la grâce soit avec vous au nom de Jésus. Oui, comme Paul dit à Timothée, Timothée mon enfant légitime et dans la foi, que la grâce et l'amour de Jésus-Christ te soient accordés. Laisse que Dieu puisse se souvenir de vos œuvres. Misala nyonso bokosala na nani na semeno ezali kobanda zamba zala likolo na yango na kombo na Yesu Masi. O nyonso akoya ko menacer bino zamba s'occuper na kana ye. O nyonso ya cauchemar bawe balota ki bandoto mabe et que ba nyonso balala ki te pendant cette semaine bazala ki tourmenté par des songes diaboliques. Na zali ko effacer yango na kombo na Yesu Masi. Tozali kobelela maintenant le Saint-Esprit aya acha kimia bisika kimia ezaliti na bomo ya moko na moko. Que le Dieu de paix qui la ramène entre les morts et la grandeur des bergers et les des brebis par le sang de Jésus-Christ, et que l'alliance de l'Éternel notre Seigneur Jésus vous rende adopté à toutes les égards. Oui, que la grâce et le bonheur et l'amour de Jésus manifesté sur la croix puissent accompagner chacun de vous, et que nous puissions demeurer dans la maison de l'Éternel jusqu'au retour de Jésus-Christ sur la terre. Nous avons ainsi prié et les saints disent Amen. Amen, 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 amen. Amen. Ton président soit béni au nom de Jésus-Christ. Bon dimanche. Zamba Pambola Bisso. Yomos. Papa, qualquer animal, bicho, qualquer animal. Xixi, qualquer animal. Bicho. Het is niet heel knap, maar hij doet net alsof hij dat is. Maar dat is het helemaal. Hij probeert dat hij dun is. Hij is nog aan het opnemen. Ga eens weg. Dag je. Mutanga na makambwe
makambwe atotambolaka na bademo atoliaka na bademo oyo nsima fami na nga oyo nsima mosala na nga nsima momongo na nga Eli abelelaki oyo asimba ye Eli abelelaki oyo asimba ye ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ebongo lukanga na makambwe alelo lukanga na makambwe meka omona makambwe kati na Yesu oyo sima kelasi na nga oyo sima bana na nga oyo sima sante na nga meka libala na nga yo soki ozala nzambe ya kufa yebaka yanga nzambe aza na bombo azosala luka ngana bombama na makila Jésus a déchiré l'acte dont les ordonnances nous condamnaient à la croix de Golgotha. Motalanga ina liste ya ba condamné. Motalanga ina liste ya ba bélier. Motalanga ina liste ba célibataire. Motalanga ina liste ya ba bolae. Motalanga ina liste ya ba twa makolo. Motalanga ina liste ya ba chômeur. Motalanga ina liste bakangami ya Satan